Welkom bij Voor de Ommekeer, gesprekken over een wereld in verandering vanuit de Filosofische School in Leiden. Mijn naam is Ad Verbrugge en vandaag ga ik in gesprek met Maarten Huigen, voormalig journalist, oud-redacteur van de NRC Handelsblad. Dag Maarten, welkom hier. Je hebt een prikkelend essay geschreven. Is het een soort afscheidsessay van jouw redacteurschap bij NRC Handelsblad? Ja, het is een afscheidsessay van mijn tijd als onderwijsredacteur. En eigenlijk daarvoor was ik altijd gefascineerd in de ongelofelijke obsessie met telkens vernieuwen. Ja. En experimenten waar eigenlijk weinig wetenschappelijk bewijs voor is. Terwijl men toch al weet wat effectief leren is, komt de hele tijd weer die stroming op. En dat is al eeuwenlang zo. Dat kinderen het zelf kunnen. Dat leraren alleen maar hoeven te begeleiden. Dat eigenlijk de formele vakken niet nodig zijn. Enzovoort. Ja, nu is dat op dit moment weer een hoogst actueel onderwerp. Want we hebben het debat rond curriculum nu. Er wordt gezegd, er is een nieuwe curriculum nodig. Het is een uitvloeisel in wezen van Onderwijs 2032, waarin ook een vergezicht werd geschilderd over hoe het onderwijs eigenlijk nu moest worden veranderen om leerlingen klaar te maken voor 2032. Dat is ook zo'n vernieuwing. Ja. Je hebt dat natuurlijk als redacteur van nabij gevolgd. Het interessante in jouw essay is ook dat je eigenlijk vergelijkingen maakt met wat er in andere landen gebeurt en wat zo de achtergrond is eigenlijk van deze manier van denken. Zou je eens kort kunnen schetsen wat nou de geschiedenis is van een soort onderwijs, ik kan dan zeggen mode, die je in Europa zo ziet, maar die ook weer in dat curriculum nu opduikt? Ja, die mode is eigenlijk oud en die stamt eigenlijk van de 19e eeuw. Dat begint al met Rousseau, de gedachte dat eigenlijk het kind zichzelf het best kan onderwijzen. Dat je eigenlijk de natuur moet je zijn gang laten gaan en de natuur is dat kind. Ja, dat is eigenlijk de Rousseau-gedachte ook van die beschaving die verminkt ook steeds. Ja. En we moeten terug naar het kind zelf. Ja. Dus dat is heel erg tegen het traditionele idee van onderwijs in. Uh-huh. Het traditionele van onderwijs is, je moet het kind beschaven. Je moet eigenlijk zorgen dat het kind geleerd wordt om zich in de samenleving in te passen. Laten we hier het kind vrij zijn gang gaan, omdat hij het beste weet hoe hij iets moet leren, hoe hij moet experimenteren. Nou klinkt dat natuurlijk op zichzelf aantrekkelijk. En ik denk dat Rousseau misschien voor een deel ook nog wel een vinger op een zere plek legt. Hè, wanneer hij het heeft over de corrumperende werkingen ook van het sociale leven. Ja. Maar je laat eigenlijk ook zien, en dat is natuurlijk ook door menigeen al betoogd, dat die gedachten van Rousseau, wanneer die echt serieus in de pedagogiek en vooral ook in de didactiek terechtkomt, dat er toch wel iets ernstigs misgaat. Ja, omdat het is niet zo dat het kind het helemaal zelf kan. Deze gedachte is wel verder ontwikkeld, onder andere door Dewey, de bekende filosoof, pragmatische filosoof John Dewey, ook een belangrijke onderwijsfilosoof, die heeft ook heel veel had belangrijke Nederlandse werken. Wortels, hè, oorspronkelijk. Had ook Nederlandse wortels, dat wist ik nog niet eens. Ja, de Wij. Inderdaad. Ja. En ook best een groot denker. Hij heeft ook hele interessante dingen geschreven over denken. Pragmatisme. Het pragmatisme. Hij heeft een heel leuk boek geschreven om How We Think. En eigenlijk vertelt hij daar hoe je als leraar een kind kunt laten redeneren en al redenerend ergens achter kunt laten komen. En ik denk dat het voor leraren best inspirerend kan zijn om dat te gaan doen. Maar het is niet echt een onderwijsmethode voor een hele school. Omdat het denken kun je eigenlijk niet leren. Het denken is verbonden. En dat zijn allerlei onderwijspsychologen die dat inmiddels na Dewey al lang hebben bewezen. Zoals Paul Kirchner hier in Nederland. En dan zijn er talloze anderen die daar onderzoek naar hebben gedaan. Dat is heel erg E.D. Hirsch in Amerika. Dat het denken heel erg verbonden is met inhoud. Als je goed leert schaken, A.D. de Groot, de bekende Nederlandse psycholoog A.D. de Groot, heeft daarover geschreven, methodoloog. Dat betekent nog niet dat je goed wiskunde
kunt. Dus ja. dan kun je alles op het schaakbord, maar je moet weer helemaal opnieuw beginnen met wiskunde. Er is niet een methode die je bij schaken leert en vervolgens bij wiskunde kunt toepassen. Ja, als je goed kunt voetballen, kun je ook niet meteen goed hockeyen. Ja. Je zult misschien een bepaalde, nou ja, laten we zeggen, vaardigheden wel hebben die enigszins doorwerken. Zoals in bijvoorbeeld een bepaalde conditie of manier van lopen. Maar toch begint het eigenlijk toch voor een groot deel weer van voren. Je moet weer helemaal opnieuw beginnen. En het grappige is, dus men heeft het altijd over de 21ste eeuwse vaardigheden. Hè? Dat is probleem oplossen, creativiteit, samenwerken. En dat kun je dan gewoon zo leren. Nou ja. En dat zijn eigenlijk de 19e eeuwse vaardigheden. Ja, dit waren vaardigheden die door de progressieve beweging, onderwijsbeweging, ook werden gepropageerd. Dus al in de 19e eeuw? Dat was dan de 19e eeuw. Dus eigenlijk moet men telkens zeggen, 21ste eeuw moet je zoek en vervang. 21ste eeuw zoek en vervang 19e eeuwse vaardigheden. Ja. Dus ja, vervolgens als het wordt gezegd... Ja, ik heb me er in verschillende contexten, zoals je weet, ook nogal kritisch over uitgelaten. Ja. Precies ook dat benadrukt. Dus die samenhang met ja, gewoon de kunde en de vakkunde en de vakkundigheid hè, die van groot belang is. Ja, maar er is dus toch kennelijk de neiging, steeds weer opnieuw, om een idee van vaardigheid eigenlijk te introduceren als een soort overstijgende categorie, waardoor je inhoudelijke vakmatige kennis eigenlijk minder nodig zou hebben. Ja. Hè, want die veroudert snel, hoor je dan ook heel vaak. Ja. Ik heb dat ook niet altijd begrepen. Ik denk, ja. Volgens mij verandert een heleboel kennis helemaal niet snel. Pythagoras was nog steeds hetzelfde. Nou, ja. Absoluut, maar goed. Ja. Managementprogramma's misschien, maar dat is wat anders. Dus je betoogt ook in je essay eigenlijk dat onderscheid, dat eigenlijk ook steeds weer opnieuw opduikt. En je maakt ook je schetst eigenlijk ook hoe je in verschillende landen eigenlijk ziet wat voor consequenties die onderwijsvernieuwingen hebben, die eigenlijk mede gebaseerd zijn op dit gedachtegoed. Ja, dat is in de eerste plaats in Amerika zo. Waar hebben we het dan over? Welke tijd? Dat is dus de eerste progressieve beweging 19e eeuw. Die werd veel sterker in de 20e eeuw, begin jaren 20, jaren 30. Dewey speelde daar ook een rol in. Dewey overigens was niet zo plat als veel van die progressieve dachten. Hij had best wel subtieler, maar hij liet zich toch wel behoorlijk meeslepen bij het idee dat het kind het zelf kon. En ook een hele goede leraar zal het misschien ook uit een kind kunnen halen, maar je kunt niet als methode een hele school aan beginnen. Na de oorlog, toen is al die energie en al die frustratie heeft zich geuit in een massale hervorming. En toen is men begonnen met de Tweede Wereldoorlog. Ja, je zegt energie en frustratie. Dat was voor een deel ook een reactie op het drama van de Wereldoorlog al? Nou, men begon gewoon weer opnieuw met het onderwijs. Moest het anders gaan doen. En toen had je ook de GI Bill, dat al die voormalige de soldaten die hadden gevochten in de Tweede Wereldoorlog geld kregen om te gaan studeren aan de universiteiten. Dus men begon ook een nieuw begin op de middelbare school en men begon daar met het nieuwe leren. En dat leidde onmiddellijk tot een enorme daling van de prestaties in wiskunde en met name in taal en lezen. Zodat men toen de Sputnik-crisis kwam. Hè, Rusland kon wel een Sputnik lanceren. Eind jaren 50, 59. Rusland gaat van ons winnen. Rusland heeft meer kennis. Wij moeten ook meer kennis opbouwen. En toen is onder Kennedy tussen 61 en 63... is dat weer voor een deel teruggedraaid. Dat wil niet zeggen dat niet nog steeds deze neiging weer opwelt. Mijn kinderen zaten in Amerika aan school. Ben daar ja, want je hebt een tijd in Amerika gewoond ook, hè? Ja. En mijn kinderen moesten allemaal werkstukken maken. Ja, dat is, je had show and tell, dus ook aan het begin. Iedereen moet zich uiten. Dat is al voordeel. De kinderen leren heel goed praten. Ja. Maar ze moesten ook werkstukken maken over onderwerpen waar ze niks van af wisten. En wij zaten op een hele gemengde, gedesegregeerde school, een zogenoemde magneetschool, publieke school waar mensen uit alle districten kwamen. En al die ouders waren die werkstukken aan het maken, omdat die kinderen dat echt niet konden. Dat was dus toen al. Dat was in Amerika veel gewoner. En dat is in Nederland, is dat langzamerhand ook in steeds meer scholen. Ja, maar dat is natuurlijk nu een praktijk van alle dag. Ja, dat ouders aan werkstukken zitten. Dat ouders werkstukken maken zijn. Ik heb het overigens niet gedaan, even voor de duidelijkheid. Maar, mijn kinderen zaten gelukkig in Nederland op een school waar ze niet boven hun macht hoefden te tillen. Maar dit is natuurlijk toch een beetje zonde. Daar leren ze dan zelf niet van als ouders dat moeten doen. Bovendien, ouders die
Dat kan prima als je ouders wel goed ontwikkeld zijn, maar als je ouders niet goed ontwikkeld zijn, nee, precies, dus ja, dus wie het, maakt dan dat werkstuk? Het versterkt eigenlijk de segregatie. Ja. Dus kinderen met ouders die of minder bemiddeld zijn of minder ontwikkeld, ja, die zullen daardoor dus beduidend lager scoren. Ja. Maar goed, dus je ziet dus in Amerika in de jaren 50 al hoe hiermee is geëxperimenteerd. Dat werd ook natiebreed uitgerold. Dat werd natiebreed uitgerold, okay. Ja. Dat was, nou is de bevoegdheid van de federale regering beperkt. Ja, dat dacht ik ook. Ja, maar het sloeg enorm aan dan ook. Het sloeg enorm aan en meteen gingen de resultaten omlaag. Er spelen natuurlijk ook allerlei andere dingen. Een beginnende desegregatie, enorme verschillen tussen zwarte scholen en blanke. Nou ja, al die dingen spelen natuurlijk allemaal tussendoor. Zodat je nooit helemaal een zuivere lijn kunt trekken van toen gebeurde dat en zie ik dat bewegen. Maar over het algemeen was de analyse dat deze methode van onderwijs wel degelijk tot verlaging van resultaten, ja, dus op het gebied van wiskunde. Je zou kunnen zeggen, dus experimenteel was eigenlijk vastgesteld dat die manier van werken onvoldoende opbrengst had. Als je dat had massaal toepast, ja, dat niet, ja, geen goede resultaat, ja, is. Als we dan kijken naar Europa, hoe zie je hier die ontwikkeling? We kennen natuurlijk in Nederland de discussie rond de middenschool, ja, die we ooit in de jaren 70 hadden. We hebben in de jaren 90 hebben we weer een aantal hervormingen gezien, dus ook of pogingen daartoe. Maar waar begint het in Europa? In Frankrijk heeft men onder de socialistische regering de wet Jospin, op grond van een commissie waar onder andere Jacques Derrida, de postmoderne filosoof Jacques Derrida, en Pierre Bourdieu in zaten. Ja, en dat is Frankrijk, filosoof, twee, ja, filosofen, nota bene. Precies. En Frankrijk, ja, ja, een bepaalde snit. Socioloog. Ja, socioloog, filosoof. En een filosoof. En die hebben geadviseerd om het onderwijs te decentraliseren en dat meer dat kinderen in hun eigen cultuur konden worden gedoseerd, ook dat kinderen hun eigen kennis konden construeren. En natuurlijk heel on-Frans, dat multiculturalisme in Frankrijk, ja, heel erg van de assimilatie en de gelijkheid is. En ook daar zag je meteen met de vervaging van de vakken de wiskunde en de taalprestaties enorm dalen. En Frankrijk was echt leidend, stond helemaal bovenaan internationaal vergelijkende test. En over welke periode hebben we het dan? Dan hebben we het, die wet is in 1989 is dat ingevoerd. Ja, ja, dus en dat het is net wat eerder dan bij ons eigenlijk. De hele ons, ja, ontwikkeling rond nieuw leren, ja, basisvorming enzovoort. Ja. En de ongelijkheid werd groter. Dus, eigenlijk wat we zo even al constateren. Dus dat zag je ook meteen, cijfermatig. Ja, ja. Kinderen van laagopgeleide ouders deden het beduidend slechter dan eerst. En kinderen van hoogopgeleide ouders leiden veel meer schade. Ja. Want datgene wat de school niet geeft, dat kunnen de ouders nog altijd bijspijkeren. Ja, nou is het interessant genoeg, vaak vanuit een progressieve en linkse hoek, dat deze nieuwe onderwijsmethoden worden voorgesteld. Maar kennelijk zijn degenen die er het meest slachtoffer van worden, dezelfde, over het algemeen, zwakkeren in de samenleving die nu eigenlijk beschermd zouden moeten worden. Die beschermd zouden moeten worden. En voor wie het emancipatoire karakter van het onderwijs eigenlijk van het grootste belang is. Ja. Nu wees je zelf al even op die specifieke situatie in Frankrijk, waar men eigenlijk altijd, nou ja, bijna al sinds Napoleon, of eigenlijk al voor Napoleon, sterk centralistische politiek heeft uitgeoefend. Ja. Het zat al in de absolute monarchie. Ja. Het zat ook in het schoolsysteem. Ja. Dat is binnen de filosofie ook, ik kan wel zeggen, vanaf Foucault, vanaf Rousseau, maar tot en met Foucault, ja, en Derrida, is dat ook bij filosofen een steen des aanstoots geweest. Je refereerde al eventjes aan, laten we zeggen, ook de filosofische achtergrond van deze hervorming. En dat is ook iets wat je in je stuk aanhaalt. Hè? Een bepaald idee van rond waarheid die, laten we zeggen, ook dit type onderwijs propageert. Want kun je daar iets meer over zeggen? Ja, dat betekent dat feiten zijn eigenlijk geen feiten, maar het is maar wie het zegt.
En wie het zegt bepaalt heel erg, of wie met die feiten macht wil uitoefenen, die bepaalt eigenlijk de inhoud van die feiten. Dus dat betekent dat er steeds meer mensen moeten meebepalen hoe die feiten er precies uitzien. Dat betekent, het is een enorme relativering van objectiviteit. Zeker vergeleken bij het marxisme, wat het voortdurend over objectiviteit heeft. Daarom kun je cultuurmarxisme. Nou, de marxisme heeft voortdurend. En deze bestrijden juist elke objectiviteit. En gaan daar soms heel erg ver in. Ja, geweldig, natuurlijk de link. Tour. Ja. En dat betekent ook dat men dus ook vond dat iedereen zijn eigen feiten moet kunnen leren. En dat je veel minder een centraal bak met feiten, een centrale een met feiten hebt die iedereen zo'n beetje leert, zodat iedereen een beetje daarmee kan communiceren. Ik denk overigens, je noemde even Latour, dat het bij hem behoorlijk complex ligt. Hè? Want het is niet, hij heeft zich ook wel verweerd tegen dat verwijt. Maar wat denk ik wel relevant is, zeker wanneer je ook Derrida erbij haalt en de deconstructie, is dat natuurlijk. De gedachte is dat hij achter een bepaalde theorie, achter vermeende objectieve gegevens, eigenlijk niet alleen een geladenheid van de theorie zit, want dat is klassieke wetenschapsfilosofie, maar ook machtsconstellaties. Belangen. En dat zeiden overigens de Marxisten en neo-Marxisten ook. Hè. Voor hen was dat het kapitaal, maar dat wordt een breder concept. Dus, maar ze hebben wel voortdurend, dat vond ik altijd, ze hebben het altijd over objectiviteit. Ja, dat is waar. In het constructivisme bestaat dat eigenlijk. Nee, want je zou kunnen zeggen, het is een nog verder radicaliseren, wat je bij Foucault ook al ziet. Dat, en zeker bij Derrida, dat er eigenlijk voortdurend sporen zijn van constructie die wij niet doorhebben. En het emancipatoire van deze methode zou dan zijn dat wij niet meer zo'n spoor opleggen. Dat is dan het bevrijdende, toch? Ja, en dat is natuurlijk buitengewoon verwarrend. Dus antidisciplinering. Het is anti-autoritair. Dat was eigenlijk in de 19e eeuw ook. Daar had je nog niet eens constructivisme voor nodig. Die hebben trouwens ook een hele mooie kennistheorie, het pragmatisme, wat ook enigszins relativerend is. Maar zo zie je het realistisch rekenen, wat in Nederland is ingevoerd. Plotseling, in één klap, in 2000 eigenlijk, zo niet eens en zonder grote parlementaire debat, dat plotseling kinderen zelf moesten uitvinden hoe ze een som moesten oplossen. Dus mijn generatie heeft de staartdeling geleerd, maar nu moet je het met happen doen. En soms met buitengewoon ingewikkelde methodes. Ja, dat is mij ook opgevallen bij mijn eigen kinderen. Ja, hadden we vroeger eigenlijk een vrij eenvoudige methodiek voor. Ja, een kind moet het eigenlijk, en de filosofie van het realistisch rekenen is dat kinderen alles wat ze doen moeten begrijpen. Terwijl voorheen je begon met staartdeling en als je hem een poosje deed, dan begreep je wel ongeveer waarom het zo werkt. Ja, waarom gaan reflecteren. Ja, en terwijl het principe van realistisch rekenen is dat je het echt van tevoren al weet, elke stap die je zet moet je begrijpen. Maar dat betekende wel dat kinderen op de basisschool vaak hele omslachtige methoden uit zichzelf ontwikkelen en er heel erg lang over doen. Ja, dus, en ook rekenen, in verwarring raken. Ja. Waardoor ze dan krijgen ze bijles van ouders die dat kunnen betalen. En dan leren ze weer de ouderwetse methode en dan gaat het weer veel makkelijker. Ja, nou, je zat dus in Frankrijk in de jaren 80, gevoed door, laten we zeggen, een filosofische gedachtegoed. Een onderwijsvernieuwing. Die tot gevolg heeft dat men dus eigenlijk over vaste curricula en disciplines steeds sceptischer wordt. En in plaats daarvan komt meer het zoekende leren. Het zelf construerende leren. Het afschaffen van de vakken, van de afzonderlijke vakken. Het wordt een amalgaam. Ja. Dus en dat past ook heel erg bij die stroming, ook sinds de 19e eeuw. De formele vakken, dat is te autoritair. Je moet het vanuit het kind ontwikkelen. Want het kind, die heeft ze nu al historisch en dan iets aardrijkskundigs. Dus waarom vat je dat niet samen? Zoals dat eigenlijk ook in 2032, onderwijs 2032 werd gepropageerd. De Kamer heeft een streep gezet door een aantal dingen. Maar nog steeds zijn een aantal van die groepen die nieuwe vakken hebben ontwikkeld, hebben dat vaak samen gedaan. Daar komen we zo nog over te spreken. Ja.
Dus je refereert aan Frankrijk. Je zegt dat Frankrijk had eigenlijk een heel goed onderwijsstelsel. En je ziet hoe dat vervolgens in de jaren 90 afglijdt. Ja, afglijdt. Er is natuurlijk ongetwijfeld zijn er ook andere factoren, zoals immigratie. Massale immigratie, banlieue, grote groepen, ook ongeletterden die plotseling moeten leren lezen. Ja. Dat soort dingen. En ik begreep ook van de correspondent, die tot kort correspondent Peter van Maas, dat er nu ook wel een beweging weer terug is in Frankrijk. Oké, want het heeft dus wel behoorlijk lang huisgehouden, zo wordt het noemen. En er is nu een beweging terug naar weer. En hoe zit het met andere landen in Europa? Nou, in Engeland is er ook een beweging terug naar experimenten. En wanneer zijn die begonnen? Ik weet niet of het daar formeel was, maar het is hetzelfde als in Nederland. In Nederland heb je gewoon massaal experiment. En zijn veel scholen zijn in die richting gegaan, zonder dat daar meteen een formeel besluit over werd genomen. Dat is in Nederland eigenlijk ook het geval. Er wordt ontzettend veel geëxperimenteerd, dat zei ook de onderwijsinspectie dit voorjaar. En ik denk dat Engeland meer zo. En dat is al begonnen met Michael Cove bij de vorige regering. Die is al begonnen met veel systematischer. Kinderen moeten ook dingen van buiten leren. Kinderen moeten ook oefenen. Want oefenen is ook iets wat in kwade reuk staat. Ja. En er zijn ook allerlei methodes. Ook disciplinering. En je ziet ook dat ze in Engeland, ze doen het niet fantastisch, maar dat ze in de laatste test van de OESO, de PISA-test van leerlingen, hè, die dan rekenen en schrijven, en dat ze langzaam omhoog kruipen. Dus de neergang is in ieder geval gestopt, doordat men toch wel aan het ingrijpen is in het onderwijs. Ja, je refereert al even aan het oefenen. Er is een opmerkelijk verschil tussen de leerprestaties van Aziatische kinderen en Westerse kinderen. Dat zien we ook op onze universiteiten. Hè? Met name bij de exacte vakken blijken de kinderen met een Aziatische achtergrond eigenlijk substantieel beter te scoren. Ja. We zien het zelfs in bepaalde bedrijfstakken inmiddels. Hè? Dat is ook een van de redenen waarom men bijvoorbeeld aan onze universiteiten graag het Engels wil gebruiken als voertaal. Ja, dat we goede studenten, studenten kunnen binnenhalen. Voor sommige faculteiten moet dat. Hoe verklaar jij dat verschil? Ja, tussen die Aziaten. In die Aziatische landen. Ik heb ook wel eens geschreven over Aziatische Nederlanders. En hetzelfde speelt bij groepen Aziatische Amerikanen. Dat men daar veel meer gericht is op oefenen. En het gaat soms wel heel ver. Het gaat altijd om 4 Chinese provincies die meedoen met die internationale competitie. En die eindigen allemaal helemaal bovenaan. Onder andere Hongkong. Japan doet het ook heel goed, een aantal van die landen. En ja, oefenen is daar belangrijker. Er is geen taboe op oefenen. Ja, en men denkt helemaal niet dat men moet wachten tot het kind zelf gaat onderzoeken. Het heeft daar natuurlijk zelfs bijna ook een religieuze betekenis, hè? Oefenen. Dus religieuze praktijken hebben ook het karakter van oefening. En talent is ook minder belangrijk. Dus men denkt niet dat je talent moet hebben voor wiskunde. Je moet er gewoon op oefenen. En er zijn natuurlijk wel mensen met meer talent, maar dat geldt ook voor Oost-Europese landen. En daar beginnen ze dus al heel vroeg mee? Daar beginnen ze al heel vroeg mee. En er zijn ook hele goede Russische Bertha's die op Nederlandse universiteiten, onder andere een Nobelprijswinnaar, Geim, die komen dan uit Rusland en uit Roemenië. Daar is het onderwijs kennelijk, naar Roemenië wil ik niet zeggen, maar het onderwijs dan kennelijk beter. En ook uit China. Nu kun je natuurlijk tegelijkertijd zeggen, in China is ook de stress onder de jongeren enorm hoog. Hè? Het zelfmoordpercentage. Ja. Dus het oefenen tot je erbij neervalt en afgemat bent, is dan ook wel een keerzijde natuurlijk. Ja, en ik denk dat we zeker niet zo ver moeten gaan als in die landen. En ik denk dat men ook ruimte moet laten voor het kind. Je kunt creativiteit niet leren, maar je moet er wel ruimte voor laten. Ja. Om zelf iets uit te vinden, om zelf iets uit te zoeken. Daar is helemaal niks tegen. En het is ook goed dat scholen dat doen. Het is alleen, je moet kennis hebben. En dat kennis moet je leren. En daar moet je ook een beetje mee oefenen. Ja. Je moet kennis hebben om die creativiteit te kunnen ontplooien. Ja, wat je zelf ook opmerkt in je essay. En ik heb begrepen ook dat je inmiddels ook bezig bent met een boek over dit thema. Dat eigenlijk dat, laten we zeggen, dat nieuwe leren, om het zomaar toch maar even op die manier te noemen. En dat constructivistisch leren, dat echt een significant
verschil tussen jongens en meisjes met zich meebrengt. Kun je daar iets over zeggen? Nou ja, de zelfwerkzaamheid is bij jongens gewoon minder. Dus meisjes doen vaak hun taak. En dat is natuurlijk het belangrijke. Ja, ik ben met boek over mannen bezig. En men zegt vaak, och, dat verschilt niet. En je kunt die jongens al afleren. Maar er is wel degelijk een verschil in gedrag. Een substantieel verschil in gedrag. En jongens doen het veel slechter. En een van de dingen is dat ze minder initiatief hebben. Dus zoals een leraar ook zegt, als ik een opdracht geef en je moet dit in 10 minuten doen. En dan kom ik na 10 minuten terug. En ja, jongens die zijn na 1 minuut opgehouden als ze het niet in 1 minuut kunnen. En dan kijken ze al naar buiten. En het is altijd al zo dat jongens het minder deden in het onderwijs. Dat is al heel lang zo. Maar nu zie je heel sterke verschillen. En het is met name in die zelfwerkzaamheid. Meisjes maken taken af en gaan uit zichzelf dingen doen. Het was wel interessant om wat te horen ook van die Agora-school in Roermond. Daar hebben ze ook, daar moet het uit het kind komen. Ze hebben nu met het tweede leerjaar, maar niet zo vrij laag aantal geslaagden in het eindexamen. Zij vertelden ook toen ze begonnen dat die jongens daar gingen zitten. Want ja, de jongens moesten gaan studeren. Maar die gingen computerspelletjes spelen. Dus die moesten toch een beetje gemanipuleerd worden in de richting dat ze iets meer gingen doen. Alleen in een kamer achter hun computerspelletjes gaan spelen. Ja. En, ik zie het zelfs op de universiteit ook wel, dat verschil hoor. Ook meisjes over het algemeen wat verzorgder zijn in hun werk. Ja. Meer plannen. In staat zijn kennelijk om die verantwoordelijkheid wat meer serieus te nemen. Ja, jongens zijn later volwassen. Tegelijkertijd is het ook wel zo, als het bij jongens erin inschiet, dat ze bijzonder fanatiek kunnen. Ja. Dat ze bij wijze van spreken dag en nacht kunnen doorwerken, omdat ze door iets gegrepen zijn. Ja. En ze hebben dus ook iets matelozer in dat, in dat opzicht. Is mijn eigen ervaring. En dat is ook gebrek aan planning. Dat is ook gebrek aan planning, maar misschien ook een mate van eenzijdigheid. Waardoor je, net als misschien bij die computerspelletjes, ook wel soms grote hoogte kunt bereiken. Dus dat is weer de andere kant. Ja, natuurlijk. Iets monomaans. Ja, ja, zeker. Ja. Wat je bij jongens natuurlijk ook echt wel tegenkomt. Maar door de bank genomen, inderdaad, hebben de meiden het beter op orde. Een andere crisis bij jongens, heel sterk, is de rusteloosheid. Dus ik geloof 7 keer veel jongens hebben wat ze dan noemen ADHD. Dus wat die scholen zijn gaan doen en die Nederlandse klassen. Want we hoeven echt niet te wachten op curriculum nieuw om de gevolgen al te zien. Er wordt al druk geëxperimenteerd met het nieuwe leren. Nou ja, het is al in scholen. Het is in de jaren 90 natuurlijk ook uitgeprobeerd. Ja. En groepsleren en geïndividualiseerd leren. En ja, die jongens die werden dan rusteloos. En de jongens die zich daar niet zo goed aan aanpassen, die worden dan vervolgens met een diagnose opgezameld. Ja, dus zegt de leraar, die blijken de kern ziek te zijn. Ja. Die hebben medicijnen nodig. Ja, en je zou je kunnen afvragen, misschien is toch het systeem wel ziek. En ik weet dat er in Nederland, onder andere de Vrije Universiteit, daar hebben ze een nieuw programma ontwikkeld, Rust in de Klas, om wat meer orde te scheppen. Want dat viel mij vaak op. En trouwens ook de Club van Rijke Landen zei dat ook. Die vielen op wat een ontzettende onrust het was in de Nederlandse klas, vergeleken bij andere landen. Ja, dan kom je toch eigenlijk op de klassieke R's, hè? De 3 R'en waren het. Ja. Rust, reinheid en regelmaat. Nou, ritme. Ja. Precies. Ja. Dat is de Vrije Universiteit is daarmee begonnen met zo'n programma, heeft dat ingevoerd in een aantal scholen en daar is veel meer rust en het aantal diagnoses loopt terug. Ja. Dus dan hoef je niet meer met een pilletje te komen. Ja, wat mij nou zo verbaast, ik weet niet hoe het jou vergaat, maar is dat een aantal zaken die je toch uit levenservaring eigenlijk al kent. Hè? Waarbij je van je denkt, nou, wat ontwikkeld mens die om zich heen heeft gekeken, die dat ervaring heeft, die zou toch door moeten hebben dat bijvoorbeeld dit verschil tussen jongens en meiden, dat zich gewoon aan je opdringt. Hè? Al zelfs bij mijn eigen kinderen, al om maar een voorbeeld te noemen. Dat er in het verleden notabene uitvoerige experimenten hebben plaatsgevonden, waaruit duidelijk is gebleken dat die niet opleveren wat men ervan verwachtte. En dat toch dus steeds opnieuw deze gedachten of deze idealen postvatten en weer worden ingevoerd, echt ten koste van generaties, want daar hebben we het over. Het zijn tienduizenden, honderdduizenden kinderen die hier aan bloot worden gesteld. Ja. Ja, het is heel erg het ouderwetse anti-autoritarisme. De leraar niet als autoriteit,
maar als een soort collega die jou helpt, die jou steunt, als een soort coach. Dat speelt wel degelijk. En dat progressieve beweging was de hervorming van de samenleving altijd. Ja, dan moest, het was moest een middel onderwijs. Onderwijs als middel maar om de samenleving te hervormen. Nu, ik vraag me ook af hoe jij daarover denkt. Dat steeds opnieuw kennelijk men dit uit de kast haalt, terwijl het gerechtenhal behoorlijk bedorven is. Ja, dat is de neiging tot onderwijshervorming. Ik denk dat sommige ouders ook denken, mijn unieke kind. Of mijn unieke kind haalt niet zo grote, haalt niet zulke goede cijfers. Dus misschien moeten we het examen wel afschaffen. Want het accentueert ook samenwerken in plaats van concurrentie, waar jongens natuurlijk vaak. Ja, nou, bij ouders kan ik me er nog iets bij voorstellen. Ja. Die hebben misschien zelf nare ervaringen gehad in het verleden. En denken, nou, dat wil ik mijn kind echt niet aandoen. Precies. De wereld is zo veranderd. Oh, wat zijn ze al slim op die computer. Ja, dat moet vast allemaal beter kunnen. Maar mensen die daar serieus voor gestudeerd hebben, die beleid maken, die leiding geven. En dat daar kennelijk dus weinig institutioneel herinnering is. Ja. Dus, en het is ook heel ingewikkeld met onderwijs dat er voortdurend. Dat is ook het probleem natuurlijk met onderwijs. Dat vond ik het aardeel van Studiehuis. Ik denk dat een methode heel belangrijk is. Volgens onderzoek is zelfs een goede methode belangrijker dan een goede leraren. Maar er zijn natuurlijk hele goede leraren die met slechte methodes hele goede resultaten halen. Het is toch iets anders dan een pil. Je kunt een dubbelblinde test doen. Twee patiënten. De een slikt een valse pil, de ander een echte pil. En dan kun je kijken wat de werking is. Maar geen van de pillen is hetzelfde in onderwijs. Het is allemaal net iets anders. Ja, nou, dat wordt natuurlijk wel geprobeerd om het te standaardiseren. Ja, maar het is heel moeilijk. Je had bijvoorbeeld die Studiehuis was al geprobeerd op een school in Hilversum. Door Visser het Hoofd. Kennelijk met succes. En toen besloot iemand, dat gaan we in het hele land invoeren. Ja, wat op één school werkt, wat je nooit precies weet hoe het werkt, kun je niet volledig heel snel top-down in het hele land invoeren. Ja, ja, nou spelen er ongetwijfeld ook, natuurlijk ook eigenlijk andere belangen. Ik wil niet met een neo-marxistisch verklaringsmodel komen. Het is wel zo natuurlijk dat deze ideologie, want dat is het in wezen, natuurlijk ook bepaalde problemen kan oplossen. Voor bestuurders bijvoorbeeld. Dus dat je zegt, nou ja, we hebben eigenlijk niet meer die vakstructuur nodig. Dus dat tekort leraren natuurlijk. Ja, lerarentekort, ja, zeker. En dus je kunt er een lerarentekort makkelijk mee oplossen. En ook dat viel mij op. Je schetst dat het probleem eigenlijk in heel Europa en de westerse wereld nu speelt. Hè? Ja, lerarentekort overal, ja. Dus wanneer er een aantrekkelijke methodiek komt waarmee je leraren flexibel inzetbaar maakt. Of de computer kunt inzetten. Ja, de computer is natuurlijk buitengewoon geschikt voor zelf leren. Ja. En ik denk ook best dat de computer. Er zijn ook allerlei methodes ontwikkeld. Ja, blended learning, fantastisch werken, waar colleges worden gegeven. En vervolgens dat men blended learning via computer opgaven. Ja. Maar daar moeten wel degelijk leraren bij, want uit onderzoek blijkt, als je een kind helemaal aan zichzelf overlaat, dan blijft hij altijd op een niveau hangen. Dat was ook bij die iPad-scholen zo. Daar dacht men echt dat die iPads gaan alles doen, want mijn kind kan zo prachtig, een vierjarige kan al met een iPad omgaan. Ja, dus maar je dat betekent niet dat het een geniale vierjarige is. Ja, want dat is natuurlijk ook een ontwikkeling geweest van pak een beetje jaartje of 10 terug. Hè? Ja. Plotseling de hype van de iPad-scholen. Ja. Je zou willen dat er met evenveel media-aandacht ook het einde van deze scholen wordt verkondigd. Hè? Ja. Want hoe is het daarmee gelopen? Ja, dat is uiteindelijk zijn scholen daarmee opgehouden. Die software was ook buitengewoon duur en ze gebruikten het gewoon te weinig voor wat ze daarvoor moesten betalen aan die organisatie van Maurice de Hond. En steeds meer scholen haakten af. Ja, ik heb het ook gezien, want er waren ook scholen die dat toepasten. Maar op hele beperkte schaal. Dat is echt niet de oplossing. Tuurlijk kun je leerlingen die dingen geven. Er zijn ook andere manieren waarop je het kan doen. Je kunt het ook met iPads doen. Je kunt wel degelijk digitale technologie inzetten. Maar je moet het zeer gecontroleerd en beheerst doen. Ja. En je moet niet denken, de computers gaan het leraren tekort oplossen. Ja, nee, want dus enerzijds een ideologie die terugkeert, waardoor je
een bepaald tekort, leraren tekort kunt oplossen. Het loslaten van vakstructuur, heel aantrekkelijk. Omdat je een leraar een multi-inzetbaar maakt. De computer die je kunt gebruiken. Ja. Wij zeggen, ach, die leraar hebben we eigenlijk niet meer nodig. Kennis kun je opzoeken. Maar dat is wat mij opvalt, ook in jouw bijdrage. En wat natuurlijk ook de afgelopen jaren, je refereert al even aan Hirsch, steeds opnieuw tevoorschijn komt. Hoe ongelooflijk belangrijk die kennisbasis is. Ja, ongelooflijk belangrijk. Ja, dat... En dat is de enige manier, en dat is met lezen zeker zo. Dus juist die vakstructuur eigenlijk als basis, juist de vakkennis. Ja, dat vond ik inderdaad ook heel opvallend, dat je zegt, ja, dus leesproblemen, dat die mede ook veroorzaakt worden door gebrek aan kennis. En dan niet de kennis, de vaardigheid om te lezen, maar echt kennis. Ja, dus men denkt dat leren een techniek is. En lezen ook weer een soort vaardigheid die los van elke inhoud is. Daar heeft Nederlandse Teun van Dijk ook belangrijk onderzoek naar gedaan. Dat lezers met kennis van een onderwerp beter lezen dan goede technische lezers. Dus dat betekent eigenlijk dat je ook een soort curriculumstructuur en kennisstructuur moet hebben in een school om goede tekstuitleg te kunnen doen. Want anders ga je zo in het wilde weg zitten zoeken. Ja. Ik weet het toevallig van een Syrische student aan de MBO. Dat is een hele goede elektricien. Die werkt al. En die krijgt dan hele rare leesopdrachten. Die moet plotseling een heel stuk over gingivitis lezen. Een tandsteen. Ja, hij heeft geen idee. Hij heeft het nooit gehad op school. Terwijl hij fantastisch al werk doet als elektricien. Dus voor immigranten is het nog veel moeilijker. Als je dus niet, dan moet je een soort vaste kennis krijgen om überhaupt goed te kunnen lezen. En je maakt het ook trouwens voor iemand die elektricien wil worden heel moeilijk als je enorme, als je niet zegt, nou, dit kun je heel goed, dus laten we dat alvast reserveren. En niet al dat andere er ook nog bij halen. Dat is natuurlijk een ander element. Dus het chaotische eigenlijk ontstaat dus ook omdat je onvoldoende eigenlijk je rekenschap geeft van die samenhang. Die samenhang, ja, van, precies. Van één vakkennis en lezen. Maar als je die kennis en die vaardigheden van elkaar los gaat knippen, dan breng je dan wordt het lezen ook niks. Ja. Dat is misschien nog één van de dingen waarin dat curriculum nu misschien beter kan worden. Want Nederlands kan nauwelijks slechter. Ja. Niemand wil met Nederlands doen. Ik denk ook dat bij curriculum, zeker. Het bestaande curriculum op dit moment laat ernstig te wensen over. Ja. En moderne talen helaas niet beter. Want moderne taal is ook altijd een enorme zwakte bij deze stroming geweest. Dat is ook in Amerika zo geweest. Ja, en je ziet inderdaad wel dat binnen de voorstellen van dat nieuwe curriculum Nederlands er beter uitkomt. Ja. Dat geldt soms voor bepaalde andere vakken, klassieke talen bijvoorbeeld ook. Maar over het geheel genomen is de neiging om toch weer in te zetten op die overstijgende vaardigheden. Ja. En bijvoorbeeld bij dat hele vak over natuur en techniek, daar worden de disciplines als scheikunde, biologie en natuurkunde worden überhaupt niet meer genoemd. Ja. Dus dat is je zit op een metaniveau en eigenlijk is daarmee ook zoals jij het nu beschrijft vanuit het verleden, een recept voor mislukking al ingebakken in de manier waarop dit wordt gepresenteerd. En geschiedenis en aardrijkskunde. Dat was ook met het, ik zag het, een leraar werd geciteerd van de Agora. Dat is ook die methode in Romand, waar ze het zelf ontwikkelen. En daar zei de geschiedenisleraar, tenminste dat was een citaat dat ik las. Ze leren niet over de Tweede Wereldoorlog, maar ze leren hoe ze een oorlog moeten voorkomen. Ja. Ja. Laat dat even tot je doordringen. Het is gewoon een hoogdravende pretentie. Ja, dat is de, dus je kunt een oorlog voorkomen zonder dat je weet wat een oorlog is. Want je hebt nooit geleerd hoe een oorlog gaat. Ja, maar ook de ongehoorde pretentie natuurlijk. Ja. Dat je dat op 15-jarige leeftijd eventjes zou kunnen uitdokteren. Ja. Goed, ik ben heel benieuwd hoe je dit essay nog verder gaat omwerken. Ik denk dat het heel belangrijk is dat we die discussie met elkaar blijven voeren in Nederland. Ook omdat die verandering toch er wel aan zit te komen. Dus laten we hopen dat we hem in goede banen kunnen leiden met elkaar. En ik ben benieuwd naar het boek waar je momenteel mee bezig bent over mannen man. En vrouwen. Ja, ja. De dus, man. De man, ja. Het staat in het middelpunt. Oké. Hey, dankjewel voor dit gesprek.